Brothers in Red, it's a very much a new hotel concept based on the combination of art, music, making the whole experience a lot more livelier. Generally aimed at the millennial set, but it really has something for everybody, from the oldest to the youngest. The minute you walk in the door, you realise you've arrived somewhere differently. Bij het Radisson Red hebben we een mooie opdracht mogen uitvoeren, waarin we met onze strategische partners hebben gekozen om 3 vergaderzalen en alle publieke ruimtes in te richten met zowel Bose als Extron apparatuur. Voor een hotel is continuïteit erg belangrijk, aangezien zij betaald krijgen voor hun services en dat servicegraad ook op een hoog niveau staat. Vandaar dat we voor deze partners hebben gekozen om de ruimtes goed in te richten en ook kwalitatief hoogwaardige apparatuur te leveren. Specifically in the meeting event space, we identified a key requirement to have very high quality interactive equipment, be it on the audiovisual side and the sound production, so that anyone coming in to utilise those facilities could instantly see that they were getting the best equipment available. Bediening is er in overleg met de klant gekozen voor 2 type bedieningspanelen. We hebben de eenvoudige knoppenpanelen voor het barpersoneel, zodat ze de basisfunctionaliteit kunnen veranderen, zoals volume of bronkeuzes. Maar voor de beheerders hebben wij een uitgebreider iPad waarin je alle functionaliteit van het systeem kan benutten. Zo kan je microfoons harder zetten of meerdere bronnen kiezen, zodat je uiteindelijk de juiste gebruikerservaring op het juiste moment hebt. Working with BIS was extremely useful and extremely helpful as well. From day one, they knew exactly what information they needed to provide to us so that we made sure that the required infrastructure was in place very early in the process. We managed to design in all the key features, so none of it was an afterthought, which was perfect. All the initial information that came out showed us all the cabling routes that were required so that we could design in the infrastructure and the layouts to enable that cabling to be put in very quickly and very efficiently. And with all the programming skills that were transferred from BIS, we could implement that into our build program, and so that BIS arrived exactly when things needed to be installed, and it all worked like clockwork.